30 seconden, gaan we. Ja, schitterend. Nog een paar in het midden, hoe zien ze? Sensatie rood, geel, groen, schitterend. Jij zei het 30 seconden. Die zit op wie, we zingen één keer met, we zingen één keer met de rollen. Oh! Ja? Oh. Sensatie rood, geel, groen, we gaan beginnen, we gaan los. Oh, die handjes in de lucht. En klop, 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 klop. Allemaal samen, let op, ik wil het horen, ik wil het voelen, laat het me voelen, wees toch allemaal die handjes wat ze hebben gezien. Ho, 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 kom, are you ready to jump, jump? Hey, come, are you ready to jump, jump? Are you ready to jump, jump? Here we go. Oh, ongelooflijk. Wie is er met de luwe nummer? Hoe is het met iedereen in Noord-Limburg?